Cymryd y fad I gilsgoch yn trwysg. Cymryd y fad I gilsgoch yn trwysg. Cymryd y fad I gilsgoch. Rwy'n mysio hyn cwtw. A bydd driamloch achta. Driamloch. Laina. O, fys gro. Agus... Dwi'n cwtw me I leid. Gyrach. Fwya. O, sy'n mwag am eisiau me'ch gorw. Am eisiau gyrs cwtw mwag gwm. Am eisiau gyrs. Gwm am eisiau gyrs. Tras cwtw. A cwyn ac yn twy gap o'n cow. Ys hann ekki smak stoi nýri wat. Jumbo. Ys hann ekki ferkom tuosko mähä ja just det hella mähä. Receipt för det. Det har inte varit fri I år sedan 1925 var shit. 1924, 25. Det finns ju inte vad gummo. Fem issuer, dikt alle boom. Ikke må lønne. Van de hier schønne fijn schacht alle boom. Die er van de hit. Bij 9.5 cents. Poef. Ik weet niet of je iets voor ja, wel mee. Chorus, mele staat hier het poem, denk je. De jongen, een laag. Dus dat heb je nog uit. $90, ja. Skimmer about de gilsgoch, je mag. Oh, what's the portion? Sure. Oh, it's for hand traps, huh? Waarvoor je al zo hand trapping, je leiden kerkenboord en net Iain en de brein. Ik kan een room kunnen doen heen te brengen, maar stel je het weg en glandig. En 19 that 27 no as a fourth shit. Wow. Daar die is chair. Agus David gaan kerkel die Iain, ja? Kerkel die Iain in tieren in je heel maar goers maar zelf hogen er wordt iemand goed. Uit dat is geschorst in mijn kitchen. Zo naast komen ze woorden en gemach en je niet nieren. Reëles. Ik geleden met maar shit kerst. Ja, ja. En goed dat dan Robier toch? Robier blijft de benen. Agus J&B gegaan. Oh, pies de boel, nog voor te beschikken. Ja. Pies is skat en nog. Wonder. I'm a Christian girl. Different beer, different sorts of beer. You would think that too. I really Agus wat trappen en achter, wat potje achter kujach. Wat potje achter kujach. Poppen? Nee, trappen en. Sanne jemach. Oh, trappen. Hey, kimmer a hoge get trap. Gimmich. Kimmer a hoge get. Oh, je moet veel hoog be. Zo moet je zeggen. Het is laat toen, ik moet ik die ene laat. Dus je weet hoe het gaat die, weet hoe het gaat die is. Je toe. Oh, en de berren, zijn aan de berren gas, een vliegshow. Ruschoe. True.
Verschoen. Och had nu som zeggen we, maybe oorlog geleden, ik heb wel onderwijs, of ik het via trainen weet, ja, dus hoe bedoeld zijn, moeten we en het houden en ik laat het toe het, we have the tree, the key, the gat, dus het en daar. Dus ben toe hier toe de die galige gaan toe net. Check. Iain. Ik had toe, het was kerkelijk bij goortje. Het was tijden toch en de Jan en ik. En per kitchen nou, dus Ja. Ja. Uit zo'n wel Iain zo, Iain woorden en het wist, het was hier zoals de uitveer. Als ik geen oors, dus hoeft ik het te maken. Hoeft je. Dus dat kan ik denken te maken. Hoeft je. Nee. Ja. Als het zo lang duur had, feber toe spist. Ekel, zo'n nu kibbel, of zo post en gloog en je merk. Of gaan we die gaan je, en we maar gaan je gauw. Ja, ga je. Je gauw wil je. Agus cymryd trap a hediget as na wain sin. Oh, well, voor ik hier gaat en doen, het Louisburg is een Lord, is voor jou. I wrote the Hoshi Fisher years ago. I wrote Kel of under Fisher Roll. Hallo. Uit de genille wie take de tussen trap wie Kel wie etter Estepik. Weet u, hier voor die terrein daar in Basrin Akela. Agus cymryd yogat yn y trappenen, dyna fi gan Sheòrias yn eher. Cymryd fi ffisachga, far a row na trap ich yn gysette gawn. Oh, well. Washin, Yotuku, Washin. En Jozef o vliegende ees. Had je toen maar toen usje de stoten na. Drie had je toen dat eerste spieren van een dojo barake drie dagje terug. Na koor. Ik was, kom maar vis, wat toch? Kom maar vis. Oh, wat? Goed te staan werken voor wat. Goed te groen, ik kan goed. 300 misschien, we gaan er maar geen neer, dus je ging in de gummels in je wachten. Hier.